Hoi, ik ben DJ Reveden. Ik ben een Nederlandse DJ die in Spanje woont. Ik ben meer van de Latin House, house en club genre. En ben bezig met mijn nieuwe platen en mijn naam omhoog te krijgen meer. Ongeveer 4 jaar geleden, toen ik naar Spanje emigreerde, ging ik natuurlijk uit in discotheken. Mm-hmm. En wat mij opviel, dat sommige DJ's gewoon heel slecht draaiden. En ik me irriteerde aan de manier en stijl waarop ze draaiden. En een vriend van mij, DJ Jermaine S, die mij ook heeft leren draaien. Ik heb hem toen hulp gevraagd, gewoon voor de grap eigenlijk, van zou je mij kunnen leren om het te kunnen... Want ik heb altijd al muziek leuk gevonden. En zou je me het kunnen leren? Toen is hij overgevlogen met een kleine DJ-set. En toen hebben we een beetje geoefend. En toen kreeg ik echt de smaak te pakken. Toen heb ik later mijn eigen set gekocht. Toen heb hij me nog meer dingen geleerd met draaien en alles. En toen werd ik er steeds beter in. En met zijn hulp erbij ben ik toch wel wat stuk professioneler geworden erin. Kun je je eerste boeking nog herinneren? Ja, was in een kleine discotheek in Madrid. En toen was hij er toevallig ook bij. Hij keek over mijn schouder mee. Het staat op mijn Instagram. Dat was de allereerste keer dat ik echt officieel draaide. En het was wel heel leuk. Het was wel even een beetje zenuwachtig. Maar het ging wel helemaal goed. En hij keek over mijn schouder mee. Oké. Okay. Ja. En hoe ben je dan uiteindelijk in Ibiza terechtgekomen? Een vriendin van mij die zou hier draaien. Jennifer Cook. En ze zochten eigenlijk nog iemand erbij. Er waren natuurlijk heel veel aanmeldingen natuurlijk. En ze zocht iemand die een beetje in het plaatje paste, die een beetje een leuk club Latin, want we zijn toch op Ibiza, een beetje Latin kon draaien. En toen heb ik eerst een gesprek met Jennifer aangegaan. En heb ik uitgelegd wat ik doe, hoe ik het zie, mijn visie. Dat vond zij goed. Toen ben ik verder in gesprek gegaan en wat ik verder hier wilde draaien. Ik heb een paar nummers laten horen. Ze hebben een beetje gekeken wat ik kon. En het beviel allemaal van beide kanten heel goed. En toen nog met de toestemming uiteindelijk van Jolanta en Wesley natuurlijk, want zij zijn de eigenaar erbij. En Hoezoer, die alles voor hun regelt. Dus met dank aan hun vieren ben ik hier gekomen eigenlijk. Hoe zie je de toekomst van Chacha op het moment? Ik zie het heel goed in. Ik denk dat ze een heel goed concept hier hebben neergezet. En dat ze een sterke concurrent zijn met alles wat hier in de buurt is. Het is wat ik gezien heb, bij verreweg echt de mooiste tent. Ze hebben echt heel veel in interieur en de smaak gekozen. Het moet in Ibiza ook, want je hebt natuurlijk heel veel concurrentie. Ja. Maar het ziet er echt heel gelikt uit. Ik had niet verwacht dat het zo verschrikkelijk mooi zou zijn. Dus eigenlijk wat laatst ontbreekt is, gaat het publiek keihard aanslaan met de muziek en de entertainment. Maar dat kan bijna niet misgaan. Alles is heel goed geregeld. Wat vind je van EDM op het moment? Want jij draait Latin House. Latin House, ja. House meer. Ja. Ik persoonlijk vind dat heel veel nieuwe nummers erg mainstream zijn van EDM. Het klinkt allemaal een beetje hetzelfde. Niet allemaal, maar gewoon heel wat nummers wat ik hoor. Die klinken een beetje als nummers die al uitgebracht zijn met hele kleine veranderingen in tonen hier en daar. En dus vandaar dat ik niet in die richting ben gaan. Ik wil er toch iets anders neergooien. Dus, hoe gaat jouw creatieve proces? Als je een nummer wilt dat produceren? Mijn creatieve proces gaat... Eerst luister ik naar vergelijkbare nummers. Dan praat ik met producenten van, nou, wat vinden jullie ervan? Kunnen we iets leuks doen? Kan ik mijn eigen draai eraan geven? Het moet altijd harder. Percussies moeten bij mij hard erin. Daar hou ik echt heel van. Gregor Salto, Gennaro en Villa zijn twee hele goede DJ's die ook produceren, die heel goed erin zijn. Dus ik kijk ook een beetje van hun ook een beetje af. Oké, ja. Kun je dan je grootste evenement, ook je grootste concert of festival nog herinneren? Zo Oranje. Ja. Hoe ging dat? Ik mocht openen op Zo Oranje. En dat had DJ Jermaine geregeld voor mij. Hij vond mij goed genoeg om daar te openen. En die jongen is echt heel kritisch. Mm-hmm. Dat vond ik echt heel geweldig. Er waren een aantal duizend mensen. Ik denk 8 of 10 denk ik zo ongeveer. En toen mocht ik erbij draaien. Dat vond ik echt heel tof. Later kwam... In de afterparty kwam ik nog met DJ Chucky, waar heb ik ook nog even gedraaid daar. Yellow Claw was er en nog een paar andere grote namen waren. Het was echt heel tof. Gewoon mensen waar ik eerst naar opkeek, die kwamen gewoon groeten en daar heb ik heel even mee gesproken. Het was echt geweldig. Ja, en wat is jouw favoriete moment in een concert?
Mijn favoriet is mijn opkoming. Mijn opkoming. Ja. Ik probeer altijd iets geks te doen. Dus ik heb wel eens een keer gehad dat iemand met die vlammen spuugde voor me uitliep. En dan begon het met trap en toen begon ik gewoon keihard muziek te draaien. Dat was wel echt heel tof. En waar komt de naam Reventon dan vandaan? Waarom Reventon? Het betekent in Spaans. Betekent dat je... hoe moet je het uitleggen? Mensen zeggen wel eens Reventamos. Dat betekent dat je de boel op stelte gaat zetten. Aha. En dat is wat ik wilde, dus vandaar de naam. Wat kan je gekste feestje nog herinneren waar je zelf misschien niet hebt gedraaid, maar waar je echt alles op stelt hebt gezet? Ik kan de namen niet noemen, maar ik was met een aantal hele grote voetballers die toen de tijd in Real Madrid speelden. En we waren in een discotheek onder iemands huis. Ik kan natuurlijk niet de persoon zeggen. Ja. En Dat ging wel heel gek daar zo. Ik heb dingen gezien waarvan ik denk van gaat het echt zo privéfeesten? Dat zie je gewoon in films. Dus daar, ik ben niet van geschrokken. Ik vond het wel heel tof en zo, maar het was wel van zo. Het was wel leuk. Wat is iets moeilijks in je carrière wat je hebt overkomen, zeg maar, waar je overheen bent gekomen? Het moeilijkste, dat zijn twee dingen die ik heel moeilijk altijd vind. Dat is als jouw plaat klaar is. En je denkt, hij is klaar, hij is af. Iedereen zegt, ja, hij is goed. Dan ga je je plaat naar labels pushen. Je gaat vragen, hey, mag ik hem, willen jullie me aanhoren? Wat vinden jullie ervan, dit en dat? En dat is het moment waar je eerst 3 weken aan een maand moet wachten voordat ze reageren. Sommigen reageren wat sneller, sommigen niet. En je gaat 99 keer horen, nee, we vinden het niet goed genoeg. En dan moet je hopen dat die ene zegt, ja, het is goed genoeg. Dat is voor mij een heel moeilijk moment altijd. Mm-hmm. Het andere hele moeilijke is altijd dat je met promotors praat. Sommige promotors zijn serieuzer dan anderen. Dan worden bepaalde beloftes gemaakt en dan krijg je je telefoontje niet. Eerst mag je van ja, is goed, we regelen het, we bellen je. En vervolgens word je niet gebeld. Dat is altijd wel heel vervelend. Maar ja, dat hoort er gewoon bij, weet je. Mijn naam moet nog omhoog komen, dus ik word nou wel vaker gebeld. Maar alsnog maak ik het ook gewoon mee. Ja, en wat is dan echt je kutste ervaring op het gebied van DJ'en? Dat je hoort is dat ze je aan het overwegen zijn en dat ze dan iemand kiezen omdat die voor minder geld draait. Ja, daar raak je wel eens gefrustreerd van. En dan wil je ook een beetje bijpassen, maar je weet, je kent je eigen waarde. Mm-hmm. Dus ja, dat is heel, vooral in Spanje gebeurt me dat heel vaak. Dat is heel, ik vind het heel, niet dat ik de beste top DJ ben, maar als ik sommigen aanhoor, dan denk ik van jongens, ik kan het beter. Ik draai niet met een laptop en met een muis, weet je. Kom op man, je wil de mensen toch wel wat geven. Dus ik vind dat je dat gewoon niet moet doen. Dat is ook een ding, heel veel mensen gaan nu terug naar vinyl. Ook, die draaien met vinyl, ja. Geweldig. Wat vind je daarvan? Doe je dat zelf ook? Dat jij het zegt, ga ik er een beetje mee gaan oefenen. Geweldig wat ze dat doen, echt heel geweldig. Ik weet dat DJ Chucky daar echt een meester in is. Die is waanzinnig. Ik denk een van de allerbeste die ik ooit gehoord heb, live. En daar heb je mee gedraaid, zelf de feest, toch? Ja. Geweldige gozer, heel tof, heel vriendelijk. Wat mij opvalt is dat hij na zoveel jaar, want hij zit er al heel lang in, dat hij gewoon, dat Steve Aoki en dat gewoon hele bekende DJ's, gewoon wereldwijd ook bekend, die is gewoon naar hem toe komen met zijn hand schudden en te praten. Dat vind ik gewoon echt heel tof. Hij is wel een heel groot voorbeeld voor mij. Hoe ziet je toekomst eruit, denk je? Nou, ik hoop dat mijn toekomst, hoe die eruit ziet, nou, ik hoop dat, niet dat ik ook in Ibiza DJ ben, eindelijk, wat toch het feestparadijs van heel Europa, dat mensen het horen, mensen zeggen van ja, het was wel leuk, weet je, mensen over mij praten van ja, we hebben het aangehoord, het was wel leuk man, dat promoten zien van ja, die jongen kan het wel, er zit wat in, dat labels misschien zeggen van oh, het is nou wat interessanter, hij heeft daar en daar gedraaid, dus ik hoop dat gewoon, iedereen hoopt dat, en ik hoop het, ik zeg het gewoon hardop, ik hoop dat er meer uitkomt. En in Nederland? Ook nog wat? Dat in Nederland dat ik vaker op grotere feesten mag draaien. Ik ben goedkoper als Afrojack en Hardwell, dus maken jullie daar maar niet druk om. dus dat er gewoon wat meer uitkomt. En heb je ooit een interessante groepie ervaring gehad of niet nog? Ja. Is dat te vroeg? Nee. Ja, tuurlijk. Als je klaar bent, dan komen mensen naar je toe, komen foto's maken. Ik heb soms wel eens nummers op mijn auto, weet je, telefoonnummers krijgen en zo. En, ik heb wel eens een beetje gekke dingen meegemaakt en voorstellen me gehoord, ja.
Wat is het duurste ding dat je in je bezit hebt? Wat je ooit hebt gekocht? Ja? Nee, deze ring. Ja. Die heb ik van mijn grootoma gekregen toen ze doodging. En dat is eigenlijk in voor mij. Het is misschien niet heel veel in euro's waard, maar voor mij heeft het enorm veel emotionele waarde. Ah, nice. Wat voor persoon was je in de basisschool? Ik was de pestkop. Ik was echt die vervelende, moeilijke jongen. Dat was ik echt, ja. En ik lach er nu wel op, maar nu dat ik erop terugkijk en dat ik denk van, joh, ik heb toch al wat vervelende dingen, weet je, tegen mensen gezegd en vervelende dingen. Kijk, je bent natuurlijk jong en je bent dom. En dan denk ik er nu over terug. Ik heb ook met een aantal mensen, weet je, die nu, Steven, hey, DJ, weet je, die hebben contact met mij opgenomen via Facebook en zo. En ik heb ook letterlijk gewoon tegen hen gezegd van, hey, weet je, heel tof dat je contact met me opgenomen hebt. En weet je, ik wil toch nog mijn excuses aanbieden voor wat toen gebeurd is. En, maar ze vonden het gewoon helemaal geweldig voor mij. Ze waren echt heel blij voor mij. Maar ik ben wel gewoon, ik ben echt een recht door zee persoon. Ik heb een heel goed geheugen. Ik weet precies wat ik verkeerd heb gedaan, wat ik goed heb gedaan. En voor iedereen waarvan ik dacht van, nou, daar heb ik wat verkeerd aan gedaan, die contact met opgenomen hebben, heb ik gewoon er wel echt recht getrokken. Heb ik wel echt bij gesproken van, hey, weet je, ik vind het wel jammer dat het zo gaat. Het is mij tof dat je contact met me hebt opgenomen. En ik ben blij dat we nu door een deur kunnen. Of als je me ziet, kom gewoon naar me toe. Kom gewoon even met me praten, weet je. Ja. Dat vind ik wel, dat iedereen wel kan zeggen van, weet je, hij was vervelend vroeger, maar het is wel een recht door zee persoon. Ik vind dat het heel belangrijk is dat mensen weten dat ik wel echt heel recht door zee ben en dat ik wel op level ben. Shoutout to RFM, deze jongens gaan het helemaal doen. Ze gaan groter worden, let op hun, volg hun en we zien wel waar we allemaal uitkomen. Bedankt jongens.